Enthousiast binzen de deelnemers om de Jan Dirkspolder Toertocht. Enthousiast binzen de grutte ploeg vrijwilligers van Iisclub Lieds Begin. Vlak voor de begin van de tocht nog druk de puntjes op de i te zetten, zodat de meer als 4000 mensen de letter sa rieden kunnen. Voordat er officieel inschreven wordt, is het al een drukte van belang en herinneren de mensen nooit eens net te houden. In woord, center of the world. Elk had zijn reden om te rieden. Want mijn zus en ik wie schaatsen altijd bij ons heid, maar die is overleden in oktober. Dus nou denken we aan hem als wij rieden. Wat voor familie hebben we hier? Nou, Meijer Jongsma Jagersma. Familie Meijer Jongsma Jagersma. Oké, maar je nog van Beemel net? Met Tretje. Wauw, en hoe zit deze constructie in elkaar? Heel vreemd. Een treizus. Ja, dit is echt heel raar. En mijn mem zit voor de televisie, die is 82, die wordt haast 83. Dus die vindt het super dat we dit doen. En die het betellen? Ja, die had betellen, maar ze weet het zelf nog net. Ja? 10 minuten eerder als de bedoeling wie, jouwt reetrieder Margot Boer het officiële startschot. Er wordt dan nog volop rieden, maar dat jouwt niet. De organisatie had wel duidelijke instructies kregen over de 4000 deelnemers. Ben je er nog op oorsprutsen van aangehoord bij die 4000? Ja. Toch de burgemeester? Ja. Wat zou je? Oké, dan doe je dat. Nou ja, ik schets het probleem. Als je de baan is hier leeg en de Rijksweg staat vol. Het is prachtig waar, het is een prachtige baan, het is helemaal geweldig. Dus ja, wij verzoenen je meestal net riedelitten. Dan moet je gewoon om die vergunning houden, zo simpel is het. Juist, dat is het. Een uren na die officiële start moet de organisatie al oproepen vooral net te komen. Maar ja, het is lukt. In de green, dat is wel de bedoeling. Ja. Dat wordt nog wel wat lastig misschien. Dat hebben we het, ja. Ja, dat hebben we het, maar ik probeer het toch even, hè. Van de drukte is op het IS net een heel soort te vernemen uit zo'n hier bij de Kluunbregen. Wij doen de 50 kilometer en we hadden nu 2 stempels op zitten. Het is wel wat druk nou, hè? Ja, het is aardig druk. Uw familie is nog altijd liek enthousiast. Het is een fantastische... Mooie plaats. Prachtig. Ja, geweldig. En gewoon vinden dat je maar een familietoertocht net betiet genoeg beginnen kunnen. Jouw tocht jong geleerd is oud gedaan? Ja, precies. Ik kan er niet vroeg genoeg bij zijn. Is het niet veel te koud, joh, voor die kleintjes? Nee, we doen zo meteen bij het schaatsen weer de plastic naar beneden. En dan zit ze lekker warm. Ze lekker ingepakt. Al met al vieren er 3 Lietse ongemakjes, meer dan 4000 deelnemers en 100 ton onofficiële rieders. Al met al verint die toertocht op die Jan Dirkspolder dan poerbest. Dat wil zeggen, als je er komen kon, dan hè?